Het is elke dag een struikelblok als ik ook opsta. Elke dag zit ik om te huilen. Mensen zien aan mij van dat ik aan het veranderen ben. Ik heb gewoon moeite om door te gaan. Dat was een zware emotionele dag. Ik heb hem toen 4 uur lang bij mij thuis gehouden. Ik wist niet wat er zou gebeuren. En toen kon de politie mij vertellen dat zij hem mee zouden nemen. Ik bedoel, het was gewoon een ongeluk. Ik had gewoon gewild dat dat nooit was gebeurd. En dan was hij nog steeds bij mij gewoon. Was weer een teleurstelling. Ik dacht in mezelf van, eerst blij, nu weer verdrietig. Het houdt gewoon niet meer op gewoon. Schuldgevoel. Ik had het nooit aan hem dit mee laten maken. Ik had niet meer daar opgesloten gezeten. Niet hij.